beste expeditieleden. Zorg dat je tijd goed bent. Jullie zijn echt allemaal een beetje dezelfde kleurtjes, ja. Staat een paard in de gang. Woehoe! Ja, dan staat er nu maar een expeditie. Dus. Ik heb een tactiek. 3, 2, 1. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag zondag en er staat voor mij heel speciaal iemand. Het is vandaag 6 maart volgens mij, hè? En ik was 2 weken geleden op 21 februari natuurlijk jarig. En traditiegetrouw wordt er dan meestal iets voor mijn verjaardag georganiseerd, waar ik altijd heel blij mee ben. En super lief van iedereen die dat organiseert. Alleen afgelopen 21 februari stormde het natuurlijk in Nederland. Dus toen ging alles niet door. Vandaag is dus de revanche. En ik heb wat informatie natuurlijk van tevoren gekregen. Met hoe laat moet je klaar zijn, et cetera. En dat stond natuurlijk al op dat briefje die op mijn voerbak geplakt was. Maar er werd ook gezegd, rond 10:30 moet je even je trein in de gaten houden. Ik had van Sjoerd al een beetje begrepen dat ik deze speurtocht, of wat er dan ook natuurlijk georganiseerd wordt, niet in mijn eentje hoefde te doen. Dus er kwam een auto en een trailer op rijden. En het zijn Sterre en Fleur. Waar ik echt heel blij mee ben. Want het is gewoon mega gezellig om met z'n viertjes naar buiten te gaan. Hi schatje. Jou weer lang niet gezien, hè? Knapperd. En Fleurtje, die wordt volgende maand, als het goed is, gedekt. Ja. Dat is ook nog leuk. En krijgen we volgend jaar een babytje. Ja, baby Fleurtje. Dat zou echt fantastisch zijn, hè? Dat zou echt fantastisch zijn, ja. Maar we gaan een heel klein beetje haasten. Ja. Want wij moesten eigenlijk om 11:00 klaarstaan. Dat is over 20 minuten ongeveer. Maar ja, ik heb Sterretje al zo lang weer niet gezien. Dus dan gaan we alleen maar zitten kletsen. Omdat zij alweer bijna een paard had gekocht. En ik ga er eentje laten keuren. Dus we allemaal bijkletsen en zo. Dus ik had een paard in ieder geval wel vanochtend vroeg al gevoerd. Zodat ik zeker wist dat genoeg tijd tussen zat. Maar gaan wij lekker op buitenrit met Fleurtje. Hebben we daar zin in? Ja, jij mag lekker thuis blijven. Oh ja, wat wel een beetje jammer is. Paarden mesten hier heel vaak. En er ligt dus nu ook mest in de voerbak. Dus dat is een beetje jammer. Hopelijk gaan jullie dat nog afleren. Nou, ik ga even mijn spullies pakken. Ja, master. En dan gaan we een marge pakken. Ho, ho, god. Nou, ja, zoek het maar even uit. Oh, vriendinnetje, maar. Oh, schatje. Kijk ze nou, liefies. Die kennen we, Martje. Ja. We hebben nog hengst, toch ook nog? Oh, nee, niet omdraaien, niet omdraaien. Nou, we gaan even snel opzadelen. Wij zijn opgezadeld. Hallo, wat doe jij daar met je hoofdje? Martje opgetuigd, een Fleurtje opgetuigd, Sterretje, die staat hier ergens. Ik heb een GoPro op, want mij is verteld dat ik de vlogcamera wel moet meenemen onderweg. Maar dan bij het eerste punt moet ik hem afgeven, want dan gaan zij, ja, blijkbaar verder vloggen met deze camera. En dan ben ik alleen afhankelijk van de GoPro. Ik heb bij deze camera wel een extra accu gedaan. Maar bij de GoPro heb ik geen extra accu. Nou, die heb ik al ergens. Maar die is nog steeds in de verhuisdoos volgens mij. Dus ik hoop dat het lukt. Op zich, Sterre heeft ook een GoPro mee. En anders kunnen we altijd nog met de telefoon filmen natuurlijk. Nou, ik heb er heel veel zin in. Ik ben heel erg benieuwd. Ik moet volgens mij nu als eerste zeggen dat we klaar zijn om te gaan. Mijn locatie delen. En dan horen we het eerste punt waar we naartoe moeten gaan. Nou, zeg, wij lopen iets uit. Vertrekken rond 10:45. Wat? Moet je nog 10 minuten niks? Oh ja, ik heb trouwens gisteravond ook nog een video doorgestuurd gekregen. Zal ik die hier inzetten of niet? Want hij duurt wel vrij lang. Maar is wel heel grappig. Of moet ik dat anders... Ik weet niet of zij willen dat je dat inzet. Ja, tuurlijk. Anders maken ze het niet. Ja, of ik moet gewoon het linkje in de beschrijving plaatsen. En als ze dan die willen zien, dan moeten... Moet even kijken. Als deze video heel lang wordt, dan doe ik hem er niet in. Als deze video vrij kort wordt, doe ik hem wel in. En anders zet ik even een linkje in de beschrijving. Dat is de video die ik gisteravond doorgestuurd kreeg. Waar zij zogenaamd in beraad gingen over deze activiteit. Maar hij is wel echt heel grappig om te kijken. Echt, ik ben echt compleet. Ik vraag me af of het in één keer gelukt is, want anders echt respect. Dan mogen zij de nieuwe presentatoren, presentatrices van Liefde voor Paarden worden, want dan doen ze beter dan wat ik doe. Oké, locaties sturen. We hebben even dit hoofdstel bij Mar omgedaan, omdat Sterre dezelfde bij Fleur om heeft. Fleur die wil niet stilstaan. Dus, en aangezien ik hem natuurlijk ook heb, van Bouwkje, is het wel leuk om hem ook eventjes om te doen, schatje. Oh, het ziet er knap uit. Oké, ik heb de locatie ontvangen. Over 5 minuten mag je hier naartoe. Oh, dat is 5 minuten geleden. En dit is de ingang van het bos. Dus dan gaan we daarheen. Welke ingang? Ja, als je hier helemaal de straat uitrijdt. Het is niet bepaald zonder slag of stoot deze. Mooi ja. Ja, dit is gefixt met een hele stiek. Maar goed, nu volgende probleem. Dit.
Ja, dat denk ik ook. Zo. Zonder kleerscheuren. Ja. Ja, of dat je ook echt denkt dat je je ogen dicht moet houden. Omdat ik altijd bang ben dat je een tak in je ogen krijgt. Ja, maar echt. Ah, zo, nou, daar is ze. Ja, ik liep buiten tegen deze tak. Wat mooi. Oh ja, hier zit het ruiterpad. Chill. Nog even voor de context. Het is vandaag zaterdag, 19 februari. Dus gisteren was storm Younes over het land geraasd. Dus overal liggen takken en zo. Mooie, ja, onder de boomavontuur en maar bij de broekavontuur. Maar ja, de komende dagen wordt het ook nog kut weer. En ook op vele verjaardag wordt het ook nog kut weer. Dus waarschijnlijk gaan we het moeten verplaatsen. Dus dat is wel jammer. Maar weet je, dan kunnen we het wel in één keer goed doen. Ja, en dan gaan we nu gewoon de route uitzoeken. En dan hopelijk op een laatste moment weer. Het regent. Maar weet je, slecht gaan is ook gaan. Hallo, vrienden uit de toekomst hier. Maar ik wil graag twee dingen aan jullie kwijt voordat jullie verder gaan uitkijken naar deze video. De reden dat hij sowieso al een maand later online komt is omdat ik gewoon van 5 verschillende mensen allemaal beeldmateriaal aangeleverd had gekregen. Zelf ook op 2 verschillende camera's had al dat staan. Dus ik was het een beetje aan het uitstellen omdat het zoveel was dat ik er ook echt uren aan gewerkt heb om deze video te maken. Maar ik denk dat hij echt mega leuk is geworden. Het tweede is dat we natuurlijk straks met Marley gaan rijden en ook met Fleur en ook nog met een ander paard. En eigenlijk met Fleur en het andere paard is er niks aan de hand. Maar vooral met Marley, die kan heel slecht stilstaan op buitenrit, maar dan ook echt heel slecht stilstaan. En wat er gebeurt als hij dat niet wil, dan gaat hij dus zijwaarts, soms komt er een steigertje achterwaarts. En als hij dus echt stil moet staan, dan wordt het een beetje een trekgevecht. Wat gebeurt er als je een trekgevecht krijgt als je een hoofdstel met een bit in hebt, waar dan ook geen sperrim of zo aan vast zit? Dan gaat zijn mond wagenwijd open en dan laat hij natuurlijk zien dat hij dat niet prettig vindt. Zulke dingen zie je normaal gesproken niet, omdat ik vaak met een GoPro oprij en dan film je natuurlijk van bovenaf. Maar nu wordt er ook heel vaak vanaf de zijkant gefilmd. En ik weet dat het absoluut geen prettig beeld is. Ik weet dat hij ook gewoon goed opgevoed moet zijn en gewoon moet kunnen stilstaan. Maar hij kan het gewoon niet. Maar daar ben ik in zijn leven en daarmee dus ook zijn opvoeding niet consequent genoeg in geweest. En wat het ook is dat Mar heel slecht tegen kan om met meerdere paarden op buitenrit te zijn. In zijn eentje is hij de helft van de tijd is hij dan braaf. En dan de andere helft van de tijd denkt hij let's go home. Met z'n tweeën gaat het eigenlijk altijd perfect. Maar eigenlijk met meer dan twee paarden flipt hij heel vaak. Omdat hij heel erg dat idee heeft dat hij de kudde bij elkaar moet houden. En als er dan eentje keer weggaat of de andere keer. Of hij blijft achter. Hij kan dat niet. Gelukkig ging mijn eigen paard natuurlijk heel erg goed en weet ik wat onze verbeterpunten zijn. Maar ja, dat zijn wel dingen die je gewoon tegen gaat komen in deze vlog. Ik hoop daarmee niet dat het hem minder leuk maakt, maar daarom wilde ik het wel van tevoren gewoon eventjes zeggen. Als het goed is, moet het lukken. Oh, ja. Laat maar. Wachten. Ik ken het wel, maar... Ja. Ik dacht dat ik moet rennen. Ja. Ik zie daar een envelop hangen, dus ik denk dat we daarheen moeten. Oh. Maar bedankt voor het aanbod. Ja, vee, speurtocht. Oh, moeten we nu gaan punaises gaan verzamelen? Oh god. Heb jij een zakje waar dat toevallig in kwijt kan? Beste expeditieleden, voordat jullie expeditie begint is er tijdens jullie tocht een verdachte situatie ontstaan bij Feline thuis. We hebben de beelden van de situatie via WhatsApp doorgestuurd. Bekijk WhatsApp. Het is dus van belang dat jullie snel terug zijn. Zet ook gelijk je live locatie aan in deze WhatsApp groep, zodat wij precies zien waar je bent. De coördinaten waar jullie heen moeten verkrijgt Feline steeds via WhatsApp. Zet jullie kopjes aan en let goed op. Jullie willen geen opdrachten missen. Alle opdrachten kun je herkennen aan de enveloppen waar vee op staat. Lees alle opdrachtomschrijvingen goed en vooral speel niet vals. We houden jullie in de gaten, zegt met expeditie. Maar het lijkt me niet dat we nu gelijk weer rechtsomkeert terug naar huis moeten ofzo. Ik denk dat het via een speurtocht dat we dan vanzelf weer daar... Ik heb helemaal geen zakken hiervoor, jongens. Om al die dingen te gaan zitten bewaren. God, ik kan de briefjes wel in mijn zak doen. Anders doe je de punaise in het briefje. En dan komt het ook wel goed. Nou, ik heb inderdaad een berichtje. Ook. Bekijk deze als je bij de eerste brief bent.
Oh, dit is wel een groot succes om dit in een bos te doen. Met laden van die dingen. Oh, jij begint. Wat is dit? Ook echt, wanneer is het opgenomen? Deze persoon beweegt ook echt heel langzaam. Dat is wel een beetje creepy eigenlijk. Zorg dat je tijd goed bent als je je vlogcarrière voort wilt zetten. Groetjes te die. Oké, okay, en nu? En nu? Moet je nou terug? Of? Ja, ik weet het ook niet. Moet ik nou terug naar huis? Oh, ik zie daar al een nieuwe vlog hangen. Oh ja, gewoon daarin. Even wachten. Oké, okay, fotoopdracht. Hier in de buurt zijn 6 enveloppen verspreid. Vind alle enveloppen bij elkaar en maak ze pas open bij de laatste envelop. Geef het eindresultaat door aan ons en wacht vervolgens op het teken om door te mogen. Succes! Stuur een appje voor de volgende coördinaten. PS, fuck vals spelen. What the fuck? Maar bedoelen ze met wat eerst staat, zeggen ze dat het niet mag vals spelen. Nu zeggen ze fuck vals spelen, dus ik mag wel gaan vals spelen. Dan moeten we het plaatje raden, denk ik, of zo. Is dit die Spirit van de Palomino, toch? De enige Palomino die ik ken is Spirit van Maureen. Oh, het is een puzzel. Oh, het is een puzzel. Nou, we hadden dit zeker niet vorige week moeten doen, want dan had alles weggewaaid. Ah, stop met wegwaaien. Ja, dat is, ja, toch, dat is Spirit van Maureen. Oh, net op tijd. Doet hij het nu? Oh ja, hij doet het nu. Oké. Nou, wij zijn aangekomen bij parkeerplaats Schaapskooi. En dit was echt heel moeilijk om hier te komen, want Carmen en ik werden eerst naar iemands erf gestuurd. Dus toen stonden we daar eventjes te wachten om de weg te zoeken, want we konden natuurlijk niet doorrijden. En toen kwam die man ineens aantikken van, hallo, je mag hier niet heen, ga weg. Dus dat was een beetje zuur, maar goed, nu uiteindelijk gevonden. Met resultaat, want Maureen en Spirit zijn ook aangekomen. Dus die zijn vast aan het opzadelen. Hallo, heb jij er zin in? Oh. Ja, dit komt goed. Het is wel koud. Het is wel koud. Nee. Wow, dit is zwaar. Ja, we moeten eigenlijk die takjes moeten we even eraf rammen. Ik weet niet of dit in dank wordt afgenomen door de boswachter. Kan dit zo of is dit... Ik denk dat het wel moet kunnen. Wat een sprong, zo hoog. Maar echt ook een mooi pad. Ja, dat wel. Hij is wel top. Heel nice. Nou, wij hebben een parcoursje opgezet. Ja, dus een beetje extra. Daar overheen. Zonachtig. Ja. Maar dan iets minder spannend. Ja, gaat... Ja. Lekker met 3 Florian emmers. Bedankt Florian. Nee, maar ik heb ook nog even een bal, hè? Ja. Van? Oh ja, dit is wel top. Even kijken. Van Portugal 2004. Oh, ik dacht dat het 2009. Oh ja. Het EK. Ja. Ja, dus hier zit heel veel historie in. Ja, precies. Vet oude bal. Ja, het valt wel lekker op. En... Je ziet het niet. Play on stoppers. Ja. Super. Mooie combi ook. Ja. Zullen ze goed... Ja. Oh, dat plakt helemaal niet. Nee, dat plakt niet. Nou, maakt niet uit. Des te moeilijker. Ja. Ja, wordt leuk. Ja. Nou, de dames zijn aangekomen op de parkeerplaats. Aliki hier heeft even de camera overgenomen. En Feline, wie dacht je dat het was? Je wist het al. We hadden de eerste envelop, kwam inderdaad natuurlijk een puzzelstukje uit. En toen zeiden we al gelijk van ja, de Spirit. En toen meer puzzelstukjes en toen kwam dat. En Sjoerd had misschien al laten vallen dat jullie eerst SW hadden geprobeerd te regelen, maar die was er niet. Ja. Dus toen
Toen zag ik deze auto en trailer staan. Dus dacht ik, hey, dat weet ik. Ik dacht ook al van parkeerplaats. Opvallend. Nou, mystery guest, je mag tevoorschijn komen. Ah, die oortjes dat ik vaak. Nee, ik hoop het niet. Ik hou deze drie kleurtjes bij elkaar. Ja. Kan ik me hierin mengen? Jullie zijn echt allemaal een beetje dezelfde kleurtjes, ja. Gaat het goed? Ja hoor. Maar. Ik zie paardjes. Drie stuks. Hier zijn de stalen rossen. Zijn ze hoor, de meiden. Ja, cute. Ik denk steeds dat het maandag is, omdat het vorige keer op maandag was. Ik vroeg ook of het vrij was, ik dacht ja, het is zondag. Ja, oh ja. Ja, maar ik zat ook al te denken van, oh, Karma zal er vast niet bij zijn, want die moet werken. Maar ja, het is zondag. Kijk, we hebben helemaal een ding gemaakt, want zij pakt de pudenses en ik pak de envelop. Dit is onze strategie. WC-ontstoppers. Wel eens een verstopte play gehad? Dan herkennen jullie deze bad boys vast wel. Gelukkig is hier geen wc in Velden of Wegen te bekennen. Maar wat we hier wel hebben is een bal. De opdracht is simpel. Twee spelers moeten elk een wc-ontstopper vasthouden. Waartussen zij een bal klemmen. Samen lopen deze twee spelers een parcours waarbij de bal niet tussen jullie vandaan mag vallen. Valt hij toch, dan moet één speler ingewisseld worden voor de derde speler, voordat jullie door mogen gaan. Als twee spelers met wc-ontstoppers met de bal daartussen over de finish zijn gekomen, dan pas krijgen jullie de volgende coördinaten. Succes! Oh, met deze paarden. Ja, dit zijn we niet gewend, jongens. Ik heb wat voor jullie. Dit is helemaal niks. Maar dit is een stilstand. Deze wordt te druk. Succes ermee. Kleur is hengste. Oh my god. Mark, sta gewoon stil. Anne, wil jij even daarvoor gaan? Want ik denk dat hij naar jou... Oké, zet hem op. Oh, die moet hier op? Ja, en dan moet... Ja, maar... Oh, ja, maar oh, moet... zo! Ik kan hem nu niet scheef houden. Dan had hij er al. De meid die begon zo. Ja? Oké, nou let's go. Ah! Fuck off, God. Je vindt het eentje een beetje eng, volgens. Goed dat we er hier nog even bij zijn, jongens. Ja, dit gaat goed. Goed zo, Spirit. Spirit is hier de stabiele factor. Ja, hoe kan dit? Ik hou vast, we spelen vals, maar... Nee hoor, we spelen niet vals. Dit is totaal niet vals spelen. Ah, dit gaat goed. Oh, wow. Wat zeg je dat hier? Dit kunnen we goed, toch? Ja, ik weet niet wat mijn paard heeft, maar ik ga er heel goed op. Ik vind het helemaal niet erg. Nou, die meiden zijn nu die route aan het doen. En wij moeten nu als een gek naar de laatste opdracht eigenlijk. Maar wij dachten ineens, Maureen, haar auto en trailer staan nog hier. En de route eindigt op veehardterrein. Dus gaat tante Carmen met deze mooie roze sleutel. Heel fancy. Ja, met de bus en trailer daarheen. Ja, op Hoven Zegen. Dat is veilig. Ja, ik weet het wel goed. Even kijken hoe die... Hij gaat niet open. Het begint goed. Ja, dit wordt mijn zitje. Inclusief zacht stuur. Ja. Let's go. You got this. Heb je wel eens in een bus gereden? Jawel. Wel zo'n bestelbus dingetje. Oh. Hij moet heel even mijn plek. Oh, dit is ook raar. Dat is je koppeling hier aan deze kant. Zeg maar zo op zo'n hoogte. Zo hoog, ja. Ook raar voor Maureen, denk ik. Ja. Maar echt. Kijk eens. Doeg. Voelt echt alsof ik in een soort stoet zit. Maar dit gaat helemaal goed. Kijk er gaan. Hallo. Nou, staat ze. Hey, komt dat BE-rijbewijs toch nog van pas? Ja, zeker. Nee, het was echt best wel leuk om te rijden. Ja, ging het goed?
Ja, je hebt hoog uitzicht zo. Oh ja. Dit stuurtje, ja. Dat maakt het af. Ja, heerlijk. Nou, we staan hopelijk goed. Ja, er staan 2 trailers, dus het is een beetje druk. Maar ja, je doet er niks aan. Wisten jullie dat er zich op de Veluwe ook nachtegaaltjes bevinden? Die zijn heel zeldzaam. Enkel aanwezig op zondag 6 maart 2022. Jullie voelen de bui misschien al hangen. Bij deze opdracht komt een stukje karaoke kijken. We kunnen jullie natuurlijk niet voor lul zetten. Jullie ontvangen van ons 3 audiofragmenten waarin wij een nummer neurien. Aan jullie de taak om spraakmemo's terug te sturen dat jullie het geneuriede nummer verder zingen, met tekst dus. Jullie mogen verder rechtdoor lopen in de tussentijd, maar pas als jullie deze opdracht goed hebben uitgevoerd, mogen jullie de volgende opdracht doen. Succes! Wie kan jij mee zingen, Marina? Nee, helaas niet. Oké, komt-ie. Rood met witte stippen. Zat kabouter spillebeen heen en weer te wippen. Plots brak zijn klompen. Zaten de toeters. Ja. Doet dat stoeltje ook kapot? Jullie kennen dit. Nee, ik ken het niet. Aansteller, spillebeen, schij uit. Oké, ik hoor heel goed. Oh, jullie hebben zoveel geluk dat ik een kleur heb. Ja, ik wou dat zeggen. Als het deze liedjes zijn. Ik ken hem ook wel even. Give me a man after midnight. Once somebody tells me, take the shadows away. Oh, die moet ik ook niet hoor. Ja. Nee, die ken ik niet. Ik kan niet luisteren. Oké, we zijn. Er staat een paard in de gang. Ja, een paard in de gang. Zijn wij mooi met z'n allen? Echt helemaal goed. Maar ik moet zeggen, die van jou was duidelijker. Al die van Lieke kwam. Echt, hè? We hadden wel een beetje gezegd. Ik denk, we laten het gewoon moeilijker. Dat zien we wel. Dat jij er niet bij was, nou. Zo. Dit is de eerste keer dat ik vlog. Dat heb ik nog nooit gedaan, dus hallo. Wij zijn nu bij de volgende opdracht. Feline en de rest is nog bezig. Die zijn nu, als het goed is, als nachtegaaltjes aan het zingen. En zometeen moeten ze hier een moeilijke expeditieproef doen. Ik moet zeggen, ik ben hem zelf ook niet helemaal uit mijn hoofd. Ik heb hem wel zelf gemaakt, maar ik vind hem zelf ook erg lastig. Maar wie weet dat zij het heel snel kunnen. Dus ze komen straks het pad op. En hier hebben we Remke. Remke is lekker foto's aan het maken vandaag. En we hebben er een mooi weertje bij. Dus dit gaat helemaal goed komen dit. Kom, hebben we doorlopen. Ik zie een bakje. Wij zijn er niet. Nee hoor. Wat zijn dit voor bakjes? Hallo, iets rechter. Ja, er lopen daar mensen, ik snap het. Ja, oh nee, is die voor jou? Oké, Krip, is die voor jou. Oh, staat mijn paard nou gewoon stil? Rekensombo. Alle expeditie, als ook elke expeditiefan kent hem wel, de rekensom driehoek. Plaats de cijfers van 1 tot en met 9 in een driehoek, zodat de som van de 4 cijfers langs 3 zijden gelijk is aan 21. Sorry. Nummer 21 mag je lekker in het midden laten en heeft geen verder doel in de optelsom. Maak een foto van je uiteindelijke driehoek en wij checken hem even voor je. Laat die hersenen maar werken. Ik dacht nog echt, toen ik expeditie keek, dat zou ik het ooit in mijn hoofd moeten leren. Echt, denk jij expeditie? Kom maar. Eén van jullie moet afstappen. En daar liggen ze. En wij houden Marwa even voor je vast. Ja. Anne voelt zich geroepen. Kom maar, kom maar. Ja. Is het veilig om het gewoon... Ik zou het daar even doen, anders. Ja, ik ga het lopen doen. Ja, alleen volgens mijn expeditie was volgens mij 20. En ik heb er nu 21 van gemaakt. Mocht jullie hem wel uit je hoofd kennen, nu niet meer. Oh, en de sommen zijn, laat maar zeggen, één zo'n zuik. Nee. Ja, dit moet 21 zijn, dit 21 en dat 21. 19. Volgens mij moet er overal moet een groot getal in zijn, volgens ja, mij. Ja, dat sowieso. Dus dan gaat dit dan niet goed. Dan moet je eigenlijk die 7 en 3 even wisselen anders. Dan heb je toch... Nou, dan moet volgens mij dan geen groot getal op een hoek. Nee, precies. Of nee, juist. Geen groot getal, dus die 8...
8 wisselen met de 2. En de 7 wisselen met de 3. Oké, 19, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dit is 7, dit is... Dat is 19. Ja, dat is 12, 7, 19. Dus 3 wisselen met... Nee. Moet er niet sowieso... Volgens mij is er zit er gewoon een logica in dat je dan dit zo... Als je hier wisselt met de 5, ligt daar 21. Wacht even, ik ga even hier... Oh, en nu weet ik het niet meer. Wacht even. 19, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 7. Dit is maar 17 bij elkaar. Ja, dat klopt ook niet. Okay. Dan is dit nu... Dit is 10. Dit is 20, 20 bij elkaar. Dus als je dan die... Dit is 21 dus nu bij elkaar. Ja, je hebt 8 plus 9. Ik denk zo. Dit is bij elkaar 6. Nee, dat wordt al veel te hoog dan. 16 en 1, dat is te veel. 16. Nee, dan moet deze hier. Dan is dit dus nu 21. En dit is 10. Dit is 19 nu. Je kan. Dit is 11. Voor die 6 en die 4 wisselen, want dan is het 21, toch? En dan werkt die 6. Oh ja. Ja. Klaar! Lekker meiden! Ja, we gaan zitten hier! Laat me even checken, de klok verschijnt. Kijk hoor, dit is 16 plus 5 is 21. Dit is 11 plus 10 is 21. Ja. Dit is 11 plus 10 is 21. Lekker! Lekker! Nou, laten we nu maar een expeditie doen. Dan hadden we het gewoon even gepikt. Oké, jongens, focus. Maak een rondje om de bomen met gouden enveloppen. Oh, daar zie ik hem. Oh. Slide à la Dr. Bibber door deze bomen door met een egga op jullie lepel. Heeft Noek deze gemaakt? Als alle met de speurtocht participerende ruiters de slalom hebben voltooid met een heel ei, krijgen jullie de coördinaten voor de volgende opdracht. Succes! Gaat u gaan. Maar wil je een beetje stabiel lopen? Ah, dit is best te doen. Oh, want mij hebben paard een plaspauze, of niet? Ik heb een extra obstakel. Nou, dat ding ligt vet stabiel. Ik heb een tactiek. Je moet het ei een beetje schuin leggen. Dan hobbelt hij minder. Kijk, zie je dat? Hij moet een beetje schuin, want dan gaat hij niet alle kanten op. En dat heb ik niet zelf gedaan, dat heeft dat ei zelf gedaan. Okay. Alsjeblieft. Lekker gedaan, meid. Die gaat op precies dezelfde plek. Jij hebt het mooi verplaatst. Nou, het is een first. Nou, heel goed. Oh kijk, ik zie hier op tafel. Ja, die heb ik daar heel mooi neergelegd. Ja. Oké, zul je het dragen? Oké, dit is niet te doen. Dus zeg maar, dit is veel te hoog. Oh. Ja. Spekhappen. Het is eigenlijk vrij simpel. Er hangt spek en dat moet gehapt worden. Dus girls, what the mouth do? Bij deze opdracht geldt dat de spekjes alleen met de mond gepakt mogen worden. Alle andere lichaamsdelen of ledemaat zijn verboden. Als alle spekjes gechapt zijn, mogen jullie door naar de volgende opdracht. Succes! PS, valspel heeft geen zin. We're watching you. Oh ja, daar hangt het. Wow. Oh, ik had het eerste niet. Ik ook niet, maar ik ben hier blij mee. Ik heb honger. Ja, het is heel hoog. Ja. Ja, maar we dachten dat het te laag was. Woehoe. Ja. Doe jij er maar hoogste dan maar. Ja, dat werd mij wel gevraagd. Zo tof.
heel graag doen. Dat is niet genoeg. We hebben het te goed opgehangen. Pak maar met touw. Ja, goed gekeurd. Waar? Katten. Pak je hem op, man. Oh, een touw weg. Was wiskunde op de middelbare school één grote hel. Voor sommigen onder ons was wiskunde een groot genot. Bij deze opdracht gaan we even kijken hoe het er met jullie wiskunde skills voor staat. Voor jullie ligt er een prachtig galoppad. Galoppeer door tot de volgende envelop. Langs dit galoppad hangen drie sommen in het bos. Ieder van jullie moet één som oplossen. Oké. Okay. Ja, terwijl we aan het galopperen zijn. Hierbij mogen jullie elkaar niet helpen. App jullie antwoord naar ons door. Alleen dan verkrijgen jullie de aanwijzingen naar de volgende opdracht. Weet je de som niet meer? Dan moet je toch echt even terug. Succes! Jouw eerste doen. We kunnen trouwens niet galopperen, want er lopen daar mensen. Dus we gaan gewoon even... Maar in ieder geval een beetje uitdagen. Ja. Oké, ik de eerste. Hey. Godsamme. Oh. 6 keer 6, 36 plus 166. Rustig. Hey, wacht even jongens! Hey. Rustig. Pas op, hij komt daar op bocht zo! Wacht even. Ja, stop inderdaad. 5. Dus keer 63. 20. Ja, ik zal even de som doorsturen. Ja, even appen. 160 zegt, die van jou was 60, ja. Toch? Die van jou was 4. 5 keer 3. Ja. Ik had 6 keer 6 plus 130. Zeer veel stress, jij. Ja. Een hele reward. Oh jongens, we krijgen allemaal 1. Wat de boer niet kent. Vreet. Hij niet. 6. 5. Oh, wacht even hoor. Succes. Moeten we iets vies eten? Maar wat doen we er wel? Oh, dit paard is helemaal verpest. Ja, we hebben ook natuurlijk nog niet echt een regel op gedaan. Hè? Dus daar is hij nu gewoon klaar mee. Moeten we gewoon rechtdoor, Aliek? Of... Kijk eens, eetproef staat klaar. Oh, wat cute. Gaan we die gewoon in het zakje houden? Ja, we moeten er wel een paar neerleggen, denk ik. Hè? Ik denk dat dat beter is, ja. En iemand heeft geluk. Ik ga stuk. Even een paar neerleggen. Ja, ik denk dat dat beter is, inderdaad. Ik doe gewoon geen dubbele erin. Ja. Spannend. Zo. En we hebben een verstekeling opgepikt. Ik wou dat we hier moeten zijn. Hallo! Dag ging hard!
Mijn GoPro is ondertussen licht. Oh, echt? Nou, het duurde ook best wel lang, eigenlijk. Tenminste, volgens mij zijn jullie al 2 uur bezig. Oh, je hebt tranen open. Ja, ik heb hem niet altijd vast gehad. Ja, dat ging zo hard. Ja, ik heb allemaal stenen in mijn gezicht. Ah. Eetproef. Wie ooit Expeditie Robinson heeft gekoken. Hallo. Hi. Hey, wat doe je wel? Deze is het. Ja, ik had hem ook al op jullie Insta voorbij zien komen. Ja, niet naar voor het. Take 2. Wie ooit Expeditie Robinson heeft gekeken is zonder twijfel bekend met het populairste onderdeel van het programma, de eetproef. Vandaag krijgen jullie een soortgelijke opdracht. Jullie mogen elk 1 gerecht uitkiezen. Maar let op, wanneer er een gerecht gekozen is, is er geen mogelijkheid meer om het terug te leggen of te ruilen. Pas als iedereen zijn gerecht volledig opgegeten of gedronken heeft, krijgen jullie een volgende boodschap. Succes. Maar mogen we wel zien voordat we kiezen of niet? Nee. Ja, dat staat er niet bij. Ja, gerecht. Moet ik eerst weten dan het gerecht. Ja. Zo werkt het niet. Ik denk dat iedereen er van zijn paarden af moet. Ja, ik wil... Is er een reden waarom dit allemaal... Nee, ja, nou, anders waait het weg. Geen hint. Wil je wat spirit vast houden? Maar of oh ja, Kar, wil jij misschien? Ja. Oh god. Ja, nou, wij draaien om. Ja, nu moeten we het husselen. Husselen. Draai om. En dan ook even dit, de bovenkant eraf. Oké. Short, wil jij ze husselen? Oké. Oh, hij heeft echt heel zijn hoesje naar de kloten gelopen. Hij is net officieel kapot. Oh no. Jij moet als eerste kiezen. Voor mij is ook officieel leeg. Ik moet als eerste kiezen. Is het voor jou ook leeg? Ja, die is leeg. Maar nog niet de afpakken. Nee, die kies jij niet. Jij kiest een andere. Af. Nou, dan gaan we nog een keer even. Ik kies deze. Het is meant to be als het al 2 keer zo is. Zo jammer weer dit, hè? Ik ben heel benieuwd aan jullie. Als het er geen koeienoog is, dan wordt het Oké. Okay. Ja? Oké, 3, 2, 1. Je hebt een rembershortje zeker? Oh, dit is ook niet vies, hè? Oh, van die vieze jelly beans. Ik weet niet of ik blij ben. Ik ben niet blij. Nee, je moet wel je muffin dan met mij delen. Verdorie. Ik ben bijna kotsen. Ik wil nooit op. Heb jij dat wel eens op? Ja. Dan moet je even ruilen. Zeker niet. Maar die, daar kun je, daar, misschien zijn alle vieze eruit, de lekkere eruit. Nee, we weten het niet. Ja, we weten het zelf ook niet. Als vieze zijn, dan ben ik echt ziek, dan baal ik. Zeg die beelden maar naar mij toe sturen. Maar ik kan het best meevallen met die vieze daar altijd. Echt? Ik ken dat helemaal niet. Dus we gaan het meevallen. Maar... Nou, proosten jongens. Ik maak het. Ik ga wel van staan. Ik ruik ook niks. Hier zie ik zo tegenop. Dit is gewoon een goeie. Mijn mond zat in de fik. En niet die andere helft. Oh, dat is fair. Nee. Ik heb het nog nooit. Dit zijn vieze. Nee, echt. Oh, ik heb het niet van jouw muffin. Dit is een wasmiddel. Oh. Ik wil gewoon bijna dat gembershortje op dit moment. Mijn keel staat in de fik. Aansteller. Oh, nee. Jezus. Nee, dat kan ik echt niet. Dat is prima, oké. Okay. Je hebt wel even scherp in daar. Maar... Oh, gewoon even een baard. Ja, we hebben even zo meteen mat omhoog weg. Oh, dit is zo. Waar proeft die jellybean naar? Ja, ik weet niet wat dit is, maar mijn hele lijf zijn nee. Dit gaat eruit. Ja, die heb ik ook gekauwd. Oh, voor mij ook. Kijk nou, Vlieden doet ze allemaal. Ja, maar echt. Oh, hard. Ja, dan moet je toch mijn afgekloven even eten. Ik heb daar glas van, ik vind het wel lekker. Lekker! Die gembershot ook. Ja. What the fuck? Dus echt de laatste keer dat ik ooit de gembershot heb gedaan. Ja. Corona nog of zo. Geen smaak. Ja, hier proef ik wel. Echt hè?
hè? Nee, dit kan echt niet. Ik denk dat dit een viesje is, maar ik vind hem niet vies. Nou jongens, dan weten we ook weer. Als ik ja. een expeditie meedoe, dan... Nou, volgende keer komen het koeienogen dan hoor. Dat is echt niet heel stoer dit, hè. Maar als ik in kook en er zit er wel spinazie in. Dan, of ui. Tomaat. Munt in. Ja. Tomaat, nee, ik had echt gewoon gehoopt dat dat inderdaad allemaal niet was. Koriander en munt. Oh ja, vaak. We hadden koriander moeten doen. Ja. Volgend jaar. Ja, volgend jaar. Dit hoort bij de echte expeditie. Dit hoort ook bij de eetproef. Bakkie pis. Het werkt echt prima. Goed gekeurd. Beste expeditieleden, jullie hebben de rit geklaard. Gefeliciteerd. Met een voldaan gevoel mogen jullie nu terugstappen naar Feline. Maar let op, de jarige Job is nog niet klaar. Als jullie de paarden afgezadeld hebben, worden jullie verwacht bij de laatste opdracht waar ook ik een bijdrage aan heb. Dus, succes! Okay. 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 Nou, vrienden, mag ik het al lenen bij jou? Nee, maar zij terugstappen, dat gaan we dus even niet doen. Hè? Hallo, ik heb jullie al een tijdje niet meer gezien op deze manier. Wij zijn allemaal terug. We hebben, nou, Fleurtje staat ook even hier. We hebben ze wel even de sluis dicht gedaan, zodat deze twee dan hier staan. En Mar en Spirit, nou goed, staan net zoals met Fleur gewoon in dit stuk met de bak open dan. Maar van Mar mag Spirit niet in de buurt komen van Fleur. Terwijl de buitenrit ging hartstikke goed. Maar hier zo is hij ze toch een beetje aan het wegjagen. Oh. Hij doet alleen dreigen. Maar niet, jongens, ik sta ertussen. Jij bent echt... Kom hier. Oh god. Die benen. Ja. Kijk hoe lopen dit. Maar. Hij beschermt echt de Fleurtje zijn chill te eten. Hij is niet helemaal mee. We hebben ze nu al even uit elkaar gezet. Monstertje. Hé? Monster ben je? Maar het is nog niet afgelopen. Want ze zijn hier allemaal dingen met balken aan het doen. Daar zo. Bij de waterbak. Dus ik weet nog niet zo goed... Wat is hier nou allemaal gebeurd? De laatste proef is eigenlijk individuele opdracht. Dus eigenlijk, jullie mogen wel goed aanmoedigen. Maar Feline moet haar allerlaatste proef niet doorstaan. Dus Feline, jij mag hier. Jullie mogen de camera maar aan. Kom maar. Ja, hey, ja camera, iemand wie. Afgeven. Oh, hij filmt nog steeds. Ja, er wordt gefilmd van twee maar kanten. Maar individueel als dit nummer 1 moet zijn, ook. Nee, jullie mogen aanmoedigen als Feline echt niet lukt. Nee, dat kan zijn. Ik zie water, dus dit is echt wel iets voor Feline. Ja, dit is niks voor mij. Nee. De bal, ja, moet eigenlijk, dat spreekt nog vrij voor zich. Je moet hem aan de overkant krijgen. Door die balken? Over de balken daar. En dan met een bladblazer. Slalom om de, ja, en dan slalom om de emmers. Nee, de bal moet erop blijven liggen. Je mag de bal niet aanraken. Oh, ik zit hier wel in de spetterzone, zeg. Alles goed aan. Nou, deze keer in tenue. Ja. Mag hij niet eens goed te laten spuiten? Dat kost me extra geld. Ja. Poging. Woehoe. Nou, daar houd ik niet over de hoogte van die laars. Ja, even terug. Je laars loopt bijna vol. Dat zou wel jammer zijn. Ze zijn niet hoog genoeg. Ik zou denk ik in plaats van blazen hem gewoon duwen met die stok. Ja. Ja. Oh, dat verzin ik nou te plekken. Ja. Ja. Je ging vol vertrouwen. Het klonk. In de achterkant. Nee. Door dat er zo'n mikken tocht. Dat je daar zo dichtbij.
Yes! Oh nee, toch niet. Hij telt. Party, wanneer je aan de verkeerde kant van de 20... Hallo, ik wil even de foto. Wanneer je aan de verkeerde kant van de 20 belandt. Dit zijn een fucking oude auto. Foto, want het is nog geen jas nog. Okay. 18 plus content. Vandaag geen boze gezichten. Maar smel zo groot als deze kerels en apps. Lieve Vee, nogmaals gefeliciteerd met je verjaardag. We hopen dat je de expeditie... Wow! Dat je kleurscheuren hebt afgerond. De tool die jij net hebt gebruikt voor de laatste opdracht is ons bijzondere cadeau voor jou. We hopen, Sjoerd, vooral dat je er als een gek in die trein mee kan lopen blazen. Liefst Esmee, Marijn, Sterren, Rimka, Dieke, Carmen, Anne, Sjoerd en Doe! Yeah. Dank jullie wel! Dank jullie! Oh, lekker! In slow motion, heeft iemand van de jongens heeft ja. Ja. Voor die hele wangen zo. Oh, lekker. Ja, ga maar een look zo. Wat? Echt een modellen look. Heerlijk. Nou, iedereen is net weg. Het was echt super gezellig. Heel erg gelukkig gehad met het weer. Nadat we natuurlijk op mijn verjaardag echt zelf het hebben moeten afblazen. Omdat het gewoon verschrikkelijk weer was. Ik ben echt super verwend. Sowieso door de bladblazer. Dit was dus een beetje het ding. Ze zeiden al tegen mij. Tenminste, ze zei tegen mij. Van, ja, je zegt al super dat je dit wil. Maar ik heb dat echt maanden geleden gezegd. En ik wilde het ook heel graag hebben. Ik heb zelf nog onderzoek naar gedaan. Ik heb zelfs nog een vraagsticker op Instagram toegeplaatst. Voor of mensen goede bladblazers wisten. Maar eigenlijk afgelopen tijd heb ik er niet meer echt om gezeurd. Dus dat was er een beetje bij ingeschoten verder. Dus daarom had ik ook niet echt verwacht dat dit zou komen. Maar super blij mee. Maar ook natuurlijk gewoon verwend door alle lieve mensen die ik om me heen heb. Zo'n leuke groep en zo lief dat ze dit voor mij hebben georganiseerd. Dus we hebben nog even gezellig hier zo taart gegeten en gedronken en zo. Dus ik hoop dat jullie de video ook heel erg leuk vonden. En laat even weten wat jullie de leukste opdracht vonden. Dat vind ik wel leuk om te weten. Nou, bedankt voor het kijken en ik zie jullie heel graag van hier. Doei doei!